Frieske burgemeesters, wethouders, deputairen en stedenleden reizen gejoerd massaal naar Brussel voor de ierlijkse wieken van de steden en regio's. Ik die van Dantemadiel. Zeker is Dantemadiel erbij. En net alleen nog Dantemadiel, maar we zijn maar een groep van ongeveer 150 bestuurders. Ex-stedenleden, burgemeesters, wethouders, dijkgraaf. En dan zijn we mijn waar het de Friese Loetjaren litten daar. Dan zijn we koploper qua aantal deelnemers. Ruim. De Friese bestuurders binden dit hier extra motiveren om naar Brussel. Want de Europese Commissie is van doel om een eind te maken aan de directe yieldstream van Europa naar de regio's. Dat is een grote verandering die de Europese Commissie voor heeft gesteld. Dat al die regiofondsen samengebald worden in één nationaal programma. En ja, wat daar de gevolgen van zijn, dat weten we niet. En dat dat eerst via het Riekmaat, ja, dan is de kans groot dat de regio minder krijgt en het weer naar de Randstad gaat, dat willen we net. Plus dat waarom doet de EU dit, Ursula von der Leyen wil dit, zodat ze meer grip houdt op het yield. En als ze bijvoorbeeld meer defensieuitgaven doen wil, of er komt een pandemie en ze had er yield van nodig, dat ze meer dat yield herbroeken kan. Friesland verwacht het deze bestuursperiode zo'n 130 miljoen aan subsidie uit Brussel te helpen. Dat Brussel direct uitbetelt aan de regio, wat van Frieske bestuurders vooral sabluwen. Van een omwaai uit Den Haag verwachten ze in Dantemadiel net volle goeds.